snap er helemaal niks van, daar wat dat dan wil. Het is een dieselmotor, een 8-cilinder dieselmotor. 2, 4, 6, 8. En die dieselmotor die draait een stroomdynamo aan, een generator. Dit is een Algaer Porsche systeem. En deze heeft mijn hart altijd beroerd van 1954, zeg maar. Wat is er zo mooi aan deze trekker? Nou, de naam, hè, Porsche. Je kan altijd zeggen, ik heb een Porsche in de garage. Zo, dat is wat burger, hè? Dit apparaat, dat is een vermogensrem. Dit is de toerenteller van wat het draait, zeg maar, aan de achterkast. En dit is het meter kilogram, dat is het koppel. En deze, samen met die, in een formule, daar rolt dus het vermogen eruit. Wat heb je altijd die in van werk? Les in techniek. Een leraar? Ja. En wat is mooier, deze techniek of de moderne techniek? Dit. Ja, dit. Maar komt er direct voor, hè? Maar heb je dit ding zelf helemaal in elkaar zetten? Dit ben gewoon alle keer Losse dingen. bij elkaar. Oh, je losse dingen. Gewoon voor de leuk. Ja, ja. Jouw bloeien wel jong bij.